De stichting Welzijn voor Senioren en Mensen met een Beperking in Suriname heeft vandaag een beurs gehouden in Auxerre. Dit in verband met de Internationale Dag voor Seniorenburgers op 1 oktober. Diverse zorginstellingen hebben op deze beurs hun diensten en producten gepresenteerd. De beurs is geopend door stichtingvoorzitter Ose Yabini. Yabini gaf aan dat er bitter weinig wordt gedaan voor senioren in Suriname. Wereldwijd wordt er aandacht besteed aan de zelfredzaamheid, participatiezorg, zelfvoldaanheid en waardigheid rondom senioren. Iedere seniorenburger verdient gelijk respect en erkenning voor aandacht en betrokkenheid en om een bijdrage te leveren aan de wereld vrij van angst. Daarom is het belangrijk om te werken aan de rechten van de mens voor ouderen, om zo hun levenskwaliteit te verhogen. Er is al hier veel gedaan voor seniorenburgers, maar wij zijn nog niet waar wij moeten zijn. Er is nog veel zaken waaraan gewerkt moet worden. De rechtszekerheid van onze seniorenburgers binnen de samenleving is zeer belangrijk, omdat meestal de dichtbij familie ervoor zorgt dat de seniorenburger in onzekerheid leeft. Yabini, die ex-directeur van Huis Asiana is, vindt dat er meer geïnvesteerd moet worden in zorginstellingen voor senioren. Middels voorbeelden haalde hij aan onder welke omstandigheden seniorenburgers in Suriname wonen. Ik kreeg een telefoon bijvoorbeeld van een buurman die zei: meneer Yabini, er is gewoon een heer naast ons die door zijn zoon gebonden is aan een dikke touw, omdat die man dementeert en de zoon is al vanaf 's morgens weg. Die man heeft de hele dag niet gegeten. Gaan we zo om met onze seniorenburgers? Dat kan niet. Een zus van een seniorenburger belt naar mij toe. Haar geld wordt gestolen door haar dochter en het huis en erf zien er zwaar verwaarloosd uit. Door de hoge wieg zie je dat huis bijna niet. Er is geen toiletpapier, geen eten, haar spullen en geld worden weggedragen door haar dochter. Met het spaargeld van de seniorenburger heeft de dochter een dure auto aangeschaft. Ga je zo om met je moeder? Dat kan niet. Er is weinig sociale controle ten opzichte van vroeger. Men gaat pas op zoek naar professionele hulp als er sprake is van bijvoorbeeld stinkende doorlichtwonden of andere mensonterende situaties. Voorzitter van de stichting Welzijn voor Senioren en Mensen met een Beperking in Suriname, Ose Yabini. Hij sprak vandaag bij de opening van de seniorenbeurs in verband met de Internationale Dag voor Seniorenburgers op 1 oktober.